alleen al. Daarom alleen al is het onze plicht. Is het onze verdomde plicht om die fietslessen te organiseren. Maar alleen. Dokter. Swiffer, Swiffer. Ai, Swiffer, you Swiffer. Dat is een geriefje, hè. Vooral omdat dat ruisloos is. Heb je dat al gehoord van ons biljartlokaal? Is toe, hè? We gaan plat liggen. We gaan er appartementen op zetten. Ja. Alles van waarde is weerloos. Ook iets zeggen, hè? Dan moet je niet altijd over u gaan. Ah, ja, ja. De fietsendief is een... ik moet dat gezien hebben. Stuk, hè, eigenlijk. Van een van onze favorietste schrijvers. Waar we nogal een aantal stukken van gedaan hebben. En hij was ook zelf laaiend enthousiast dat we dit van hem ook nog eens wilden spelen. Dus ja, het is een aanrader. Technisch heel moeilijk. En natuurlijk voor de spelers ook heel moeilijk. Maar ja, we zitten in Theater Pleierwater, dat komt goed, hè? Maar, je moet iets betalen, hè? We mochten zo meenemen, nog mee in go. No, I want my bike. Wat zeg jij nu? Wat zeg jij nu, godverdomme? Weet je wat jij kunt doen? Bol het af, kom! Hol het af, hol het godverdomme af, dan terug naar Chakamaka, of ik kwijt je nou aan! Mama, dat gogo zo niet uit de otje en de rogo. Voilà, Sophie, wat is het allermoeilijkste in dit stuk? Wel, Mirjam, voor mij zal dat het Russisch zijn. Een hele uitdaging om een aantal stukjes in het Russisch te leren. Da, da, da. On a row, yes, you follow me, oké. Okay. Ja, en snel, ja. Snel en sneller! Meneer Van der Schraal, goedenavond. Ah ja, mijn fiets is gestolen! Van de morgen! Ja, gewoon omdat ik naast stond! Dat is toch raar? Fietsendief, incognito? Klein vraag toch? Wat is voor jou dan het moeilijkste, beste fietsendief, in dit stuk? Fietsen stelen is niet gemakkelijk. Ze is altijd te laat. Oké, ja. En dan? Abel, ik pik dat niet meer. Ze doet vandaag niet meer mee. Dat heb jij niet te beslissen. Dat beslis ik dus nu wel, ze. Ah ja? Ja. We zullen het morgen een keer over hebben. Wel? Om 8 uur op mijn bureau. Evaluatiegesprek. Karen, hoe krijg je dat allemaal gedaan? Dankzij jullie allemaal. Jullie steun en jullie hulp. En door een fijne tekst en dan wat studeren en een goede regisseur. En Anneke, krijg ik dat allemaal gedaan? Ja, maar hoe begin je eraan? Met enthousiasme en goesting. Je hebt dat knap gedaan, Karen. Merci. Dank je wel. Maar hoe is het nu verder met u? Druk? Ja, dat verstaan ik. Zeg maar, lieve schat, je zou een keer, als het past, als je tijd hebt, hè, je zou een keer moeten langskomen. U de grootste uitdaging in de fietsendief? Dat brengt mij naadloos bij de volgende vraag. Wat is de grootste uitdaging voor u in de fietsendief? Het fragmentarische is zeker een grote uitdaging. Korte stukjes, snel wisselend, heel virtuoos. Acteerwerk is daarvoor nodig, vinden wij. Hij doet dat goed.